Is deelname aan de radioactieve studie gevaarlijk? In principe wordt het risico van een radioactieve studie bepaald door de stralenbelasting. Dat is het effect wat een hoeveelheid radioactiviteit in het lichaam heeft. Die stralenbelasting proberen we van tevoren zo goed mogelijk te berekenen en te schatten. En die berekening wordt ook door de ethische commissie gecontroleerd. Dus de verwachte stralenbelasting staat ook heel duidelijk aangegeven in het toestemmingsformulier dat bij elke studie hoort. En in principe mogen wij niet hoger doseren wat stralenbelasting betreft dan 1 millisievert. Dat is 40 tot 50% van de gemiddelde stralenbelasting van natuurlijke achtergrond in Nederland. In het dagelijks leven krijgen wij in Nederland van de natuurlijke achtergrondstraling een belasting van 2 tot 2,5 millisievert per jaar binnen. Verder kunnen dingen als vliegreizen en wintersport op grote hoogte een bijdrage leveren aan extra stralenbelasting. Het effect daarvan is niet heel groot. Om aan 1 millisievert te komen moet je al gauw een paar keer naar Nieuw-Zeeland op en neer vliegen. De extra stralenbelasting die iemand oploopt bij een radioactief onderzoek is zodanig dat mocht er na het onderzoek om medische redenen een röntgenfoto of andere radioactiviteitstoediening nodig zijn, dan geeft dat geen relevante toename van de risico's ervan. De duur van blootstelling aan radioactiviteit is ook beperkt. Aan het eind van de studie verwachten we eigenlijk dat de radioactiviteit in het lichaam weer ongeveer de natuurlijke achtergrond van voor het onderzoek bereikt heeft. Heb je vragen over geneesmiddelenonderzoek? Onze recruiters staan voor je klaar om je vragen te beantwoorden. Op onze website geneesmiddelenonderzoek.nl vind je ons telefoonnummer. Chatten of appen kan ook.